De Lamgatse brug is een vervangingsopgave geweest van de gemeente Haldenbergen en Moerdijk. Wij kregen maximaal 10 maanden om de brug te vervangen. De fundatie konden we hergebruiken. Dan zijn de krachten van de fundatie berekend op een pyloonbrug. Dus daarom was het ook logisch om weer een pyloonbrug terug te plaatsen. Materiaal is je uitgangspunt. We hebben 82% gebruikte profielen opnieuw kunnen toepassen in deze brug. De hoofddraagconstructie is vrijwel geheel circulair. Wij hebben de standaard werkwijze dat wij zoveel mogelijk prefabriceren. Waarbij we 3, 6, 8 weken in de fabriek bezig zijn met een brug. En dan gaan we de brug op locatie plaatsen. De Lamgatse brug heeft 3 dagen gekost om de prefab delen op te bouwen tot complete brug.